Na 24 jaar is het dan toch Safier, de boeken- en kaartenwinkel. Het vergeet me niet uit van Waarden, houdt er definitief mee op. De sluiting is een dubbel gevoel voor de eigenaars, maar Griet en Jan hebben er goed toe nagedacht. Verplichting van 10 uur maar 7 tot jong 6 uur. Nou, en ze staan gewoon kijken. Dat ik denk van, nou, ik wil echt wel eens bij wat oors bedeen. Het had altijd mooi west, maar de verplichting. Verste klanten hebben alle begrip. Dags vinden ze het spietig dat ze in de regio net meer struinen kennen. Het is een prode werk, denk ik. En in deze regio is het wel heel jammer. Dat klopt. Nog maar vaak verder. Vooral met dit soort antiquariaten, die zitten wat meer in het midden van Loon en net zo volle meer in deze omkring. De kaarten en boeken in het antiquariaat vindt Griet leuk, maar ze geniet het volle meer van de meesken in de winkel. Het contact met de mensen, dat is het mooiste altijd. Dat je al je verschillende mensen gaat en verhalen. Dus hele persoonlijke verhalen soms. En dat mensen even blij worden en soms even alles vergeten. En heerlijk je oren omstruinen kennen. Ik denk, oh, dat vond ik ook mooi. Ik kom hier geregeld een paar keer per jaar vaak wel. En het is hier altijd lekker toe, want ik is hier lekker neuzen. En er is eigenlijk altijd wel wat te vinden. Nou gaat het vergeet me nietje, dus definitief voort. Maar Jan en Griet kennen nog net hielendal zonder de aanzichtkaarten. We hoeven nou net achter de geranium, daar ben we nog correct te jong voor. We huizen aanzichtkaarten, verzamelwaardige aanzichtkaarten. Die proberen we nou aan via het internet en via verzamelbeurzen aan de man te brengen. En daar hebben we dan heel pruttig werk in.